Ik heb 2 kleinkinderen en mijn kleinkinderen die houden niet van voetballen. Toen kwam ik hier een keertje en toen zei ze, oma, kom jij ook even op de sub? Ik zei, nou dat gaan we niet doen hè. Ik zei, dat lijkt me niks. Ik zei, daar ben ik te oud voor jongen, te wiebelig en dat niks. Nou, stel niet aan, dat kun je wel. Dus heel langzaam aan op die sub en een keertje staan en een keertje peddelen. En ja, dat ging leuk. Waar gaat de reis heen, hè? Hé, ik ga naar mijn dochter in Pieterzeil. Ik ga even een bakje koffie halen. En doen jou dat altijd op een sub? Ja, 9 van de 10 keer wel. Ja, ik kan natuurlijk ook wandelen over de weg, maar ik kies altijd voor de sub. En als oma, wat wil je dan liever met je beide kleinkinderen gaan suppen? Maar ja goed, tegen die 2 knapen, daar kon ik natuurlijk lang niet op. Toen zegt iemand tegen mij van, ja, ga je naar de subschool in Dokkum en dan ga je les nemen. Ik zei, dat is hem. Zeggen bij beide kleinkinderen, ja oma, maar daar willen wij ook mee. Ik les daar nog steeds. Ik vind het elke week kom ik daar. En mijn beide kleinkinderen, ja, die zijn ondertussen zo ver gevorderd. Die zijn ondertussen sub-instructeur geworden. En oma, die subt wel door in Dokkum. En dat gaat hartstikke goed. Sportscholen zijn ook leuk. Maar dan ben je binnen en dan zit je altijd tussen die andere mensen. Nou, en kijk wat het biedt. Dit is toch geweldig? Water, rust, zon. Ja, de rust en alle spieren zijn in gebruik. En dat is nou zo mooi van het suppen. Het is heel laagdrempelig, want iedereen kan het gewoon. Als je nou 8 of 80 bent, je stapt gewoon op de sup op het water. Wel een brede eerst natuurlijk en voorzichtig aan. En iedereen kan het. En daarom wil ik dus ook het suppen echt voor de ouderen. Ik wil de ouderen op de sub hebben. Ik sub zelf nu 3 jaar ondertussen. Volgende maand dan word ik 71, dus ik draai al een poosje. Ja, ik ben daar de oude oma van het stel natuurlijk. Het zijn allemaal leuke jonge meiden, het is hartstikke gezellig en het gaat prima. Maar ik wil de ouderen op de sub hebben, want ik heb voor een paar jaar terug een herseninfarct gehad. Toen heb ik een uitval van naar rechts. Maar doordat ik steeds aan het suppen ben en heel fanatiek doorga, dan krijg ik veel meer balans. En nou merk ik ook, dat Jacqueline die zegt ook steeds van, er zit nog steeds progressie in bij jou, doorgaan. Zo, ik ben er. Dan nog even heel wat oost. Ik zie een bosje blom. Ja, nou heel soms doe ik dat wel eens, want dat bosje bloemen, dat is natuurlijk voor mijn dochter Petra. En dat heeft ze echt verdiend. Want toen ik dus dat herseninfarct heb gehad, nou, toen stond ze gewoon dag en nacht stond ze voor mij klaar. Dus ze heeft me zo ontzettend geholpen. Door haar sta ik nog weer op de sub. Want ze was er zo snel bij, ze heeft zo adequaat gehandeld met mijn infarct toen. Ik had zelf niks in de gaten, maar zij wel. Dus ze heeft heel adequaat gehandeld. Dus, en doordat ik dan zo snel bij was door haar, kan ik weer op de sub stappen.